Hi en welkom bij weer een nieuwe training. Ik heb vandaag weer een groene tube gepakt en ik ga beginnen met de biceps training. Ik heb hier ook een bankje neergezet en ik pak er een stoel bij. Dus ik wil dat je een stoel pakt, want ik ga straks dippen. Ja, dat is deze oefening, dus ik laat het meteen eventjes zien waarvoor je die stoel straks nodig hebt. Dus pak even een stoel uit de kamer, zet het maar bij en dan gaan we beginnen met een biceps oefening. Op de elastiek gaan staan, ik maak zo meteen 20 herhalingen, neem ik even pauze en dan weer 20. Alles doe ik vandaag 2 keer 20. Oké, dus ga staan, lig je zo de knieën zakken, schouders naar achter draaien, ellebogen in de zij, 20 keer, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, borstkas op, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Keurig. Ik voel hem nu echt aardig, die biceps. Heb je nou helemaal geen gevoel van weerstand of gevoel van verzuring? Is je elastiek te licht? Doe er dan een elastiek bij eventueel of een zwaardere elastiek pakken. Oké, tweede set van 20. Daar gaan we. Uitblazen als je omhoog gaat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Keurig. Ik voel hem nu echt. De bicep zit bij mij nu vol. Ook daar weer, hè. Is hij niet vol? Volgende training, nieuwe elastiek pakken. Ietsje zwaarder. Oké, ik leg hem even weg. Die hebben we direct weer nodig. En ik pak mijn bankje. Jij pakt de stoel erbij. Zorg wel dat het stevig staat en dat je een goede stoel hebt. Ik ga net met mijn zitvlak net over de stoel heen hangen. Op de rand. En mijn voeten die staan in een hoek van 90 graden. Dus niet daar neerzetten of te veel eronder. Plat. Als ik doorzak, kijk eventjes, dan zit mijn rug tegen de leuning aan. Ik ga niet naar voren, want dan ben ik in mijn schouder aan het bewegen. Het is vanuit hier. Zakken, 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 tot mijn bovenarm horizontaal staat. En uitstrekken. Dus ik beweeg weer alleen in mijn elleboog. Ja, dus hetzelfde is als die tricepsoefening zo. Bewegen in de ellebogen, doe ik nu ook, doorzakken en uitstrekken. 20 keer, zijn we klaar voor? Borstkas op, kijk omhoog, niet in elkaar duiken. Doorzakken, 1, 2, 3. 4, 5, strek uit, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, goed doorzakken, 16, 17, 18, 19, 20. En daar gaan zitten. Keurig. Voel je hem? Ik wel hoor. Gaat hartstikke goed. Beetje losschudden. Andere kant. Even de nekspieren oprekken. Ja, want je doet toch een beetje dit. Ja, dus schouders laag houden. Nekspieren oprekken. 3, 2, 1. Andere kant. Oké. Klaar voor de tweede set. 20 keer. Ietsjes krachtiger eruit duwen nu. Oké. Hou die borstkas goed op. Daar gaan we. 20 keer. Inademen. 1. 2. 3. Kom op. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Stoot uit. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Blijf naar voren kijken. 17, 18, 19, 20. En zitten. Lekker hè. Schud die armen los. Nekspieren nog eventjes oprekken. Pak eventueel een slokje water zometeen. Perfect. Oké, stoel aan de kant. Bankje gaat weg. Gaan we door met de schouders en de benen. Favoriet van velen, de lunge en tegelijk de side raise.
Er zijn er veel niet blij mee, maar wel een hele goede oefening. Dus de side raise voor de schouders, die kennen we, maar tegelijk maken we dus een lunge. 20 keer. 20 keer met het rechterbeen voor en daarna 20 keer met het linkerbeen voor. Klaar voor? En dan gaan we. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Blijf naar voren kijken. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Keurig. Ook hier weer eventjes de nekspier oprekken, want ook daar ben je geneigd om een beetje op te trekken. Houd die schouders laag, breng opzij. Oké, volgende. Linkerbeen voor. Zorg dat de elastiek goed in het midden is. 20 keer naar de zijkant. Daar gaan we. Zak door. Als je naar beneden zakt, doe je de arm omhoog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, blijf naar voren kijken, 13, 14, 15, 16, 17, tanden op elkaar, 18, 19, 20 en gooi los. Nog één oefening voor de rugspieren. Ik doe hem eventjes voor, ik kan hem ondertussen even uitrusten. Kijk eventjes mee. Elastiek onder de voeten. Kruisen. Rechte rug. Kijk even van de zijkant. Dus een rechte rug maken. Schouderbladen naar achter trekken. En van daaruit. Ellebogen omhoog brengen. Schouderbladen naar elkaar toe brengen. Dus dit. Ja, dus breng die schouderbladen naar elkaar toe. Heel goed voor je rug. Klaar voor 2 keer 20. Eerste set, daar gaan we. Denk eraan dat je dus in je holle rug blijft. Hè? Dus je steekt je billen naar achteren, niet zo gaan staan. Krijg je last van je onderrug. Holle rug, daar gaan we. 20 keer, tempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 en 20. Dat is pittig, hè? Want je pakt de achterkant van de schouders. Maar de schouders hebben we net al gedaan. Dus die voel je nog steeds. En dan de rug. Ook even losgooien. Ook weer de nek hier. Ja, netjes. Als het goed is, wordt je houding steeds beter, hè? We zijn al weken, maanden met elkaar bezig. Dus het gaat steeds beter. Oké. Nog een keer 20 keer. Zet die ellebogen wijd. Billen naar achteren. 20 keer. Laatste 20 van vandaag. Laatste serie. Oké. Blijf goed naar voren kijken. En 1, 2, 3. Strek die armen. 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 en de laatste, 20 en los. Ah, ik kan niet zeggen dat het niet pijn doet. Het beste pittig, hè? Oké, lekker weg. Armen strekken. Onderlangs. En trek die arm voorlangs. Voel je hier die schouderspieren, een stukje van de rug doortrekken. Keurig. 3, 2, 1. Andere kant. Trek door, trek door. Draai een beetje met je romp mee. Schouders laag houden. Maak je lang. Keurig. Triceps. Dat is van de dippen nog. Dus dat je je hand zo ver mogelijk tussen je schouderbladen brengt. Je mag ook een beetje mee gaan hangen. 3, 2, 1. Andere kant. Eerst de triceps, dan een klein beetje mee hangen. 3, 2, 1. Losgooien.
romp losgooien. Hartstikke goed gewerkt. Ik zie jullie morgen weer.